Ja, goeiedag iedereen aan het busstation van Hulst. Vandaag 2 september 2020. Ik heb goed nieuws. Na de krantenartikel en de schrijven naar de provincie heb ik antwoord gekregen. Dus beste mensen, het is €4 voor een QR-ticket en u mag ermee overstappen. En ook belangrijk, als er een defect is in de bus, kunt u gratis reizen. Zo, ik heb het hier allemaal op papier. Ik zal het even bij de hand nemen. Zo, beste mensen, eerst en vooral hier op de afbeelding links. Dus als je op de site gaat van Connection voor zo'n ticket te kopen, staat er nog altijd op hier: enkele reis zonder overstap. Dus het is bevestigd, u mag nu overstappen met dat ticket. Dus dat maakt, ik ga eerst hier de bevestiging lezen, dus de geldigheid van dit ticket is 2 uur geldig, dus voor 1 persoon. Het is uitsluitend online te koop, het kan dus aangekocht worden via de website of via de QR-code, die hangt meestal aan de bushokjes en zelf in de bus. Dus ik heb hier de bevestiging, meneer kan er dus 2 uur mee reizen en mag er daardoor ook mee overstappen. Dat is heel belangrijk. Want als u even het krantenartikel terug bekijkt, we hebben de berekening gedaan, het kostte mij €16 om naar Zuidpolder te gaan uit Vogelwaarde. Nu zal het mij €8 kosten. Ik kan bijvoorbeeld ook naar Goes gaan, dus ik neem de bus 10 tot Terneuzen. Ik stap over op de bus 20 en ik betaal €4 van Vogelwaarde naar Goes. Waarom? Omdat ik ermee mag overstappen en het is binnen de 2 uur. Dus het is goedkoper dan de OV-chipkaart. Dus nu kan je ook al berekeningen doen van je reis zal vaak goedkoperder zijn nu met dit QR-ticket. Dan ook over de apparatuur. Ja, geen directe meldingen van de toestellen. Ik had er dus wel problemen mee in Hulst, in Kloosterzande. Dat was duidelijk ook te zien op de video. Maar ook wel belangrijk, als de apparatuur in de bus niet werkt. Het gebeurt dat het toestel niet werkt in de bus. Dan mag je in tegenstelling op vorige berichten gratis wel meereizen met de bus. Dus stel, u gaat in de bus, het toestel doet het niet, dan was de reactie vroeger van, u kan niet mee, u kunt uw ticket niet bevestigen, of u kunt uw OV-chipkaart niet valideren. Maar nu staat er hier duidelijk, zwart op wit, u kunt gratis mee met de bus. Zo, dus dat is allemaal duidelijk. Ja, hier ook dat een baby niet hoeft te betalen, ook heel jongere kinderen hoeven niet te betalen, dat wist ik wel al. Maar het is dus heel belangrijk. Men kan reizen nu met de bus, men neemt een ticket van €4 tot zijn bestemming. Men hoeft niet meer de situaties te hebben van, ik moet opnieuw €4 betalen, ik moet nog terug, ik ben aan €16. Dat is niet meer zo, het is €4 heen tot je bestemming, met de overstappen inbegrepen, en het is €4 terug tot je eindbestemming, ook met de overstappen inbegrepen. Dus heel belangrijk. Een positieve zaak, het krantenartikel natuurlijk, dat gepubliceerd werd. En dus ook de provincie Zeeland. De reactie hier is ook wel positief. Het komt iedereen ten goede dat men toch wel de bus nu kan nemen tegen een aanvaardbaar tarief.